kon ik maar tot mijn diepste kern afdalen. Met de handen voor de ogen om de buitenwereld uit te sluiten, boog ik mij over de gronden van mijn wezen, tot de woorden kwamen omhoog gestegen. Het leven wordt nu zo vreselijk mooi. Het is of er een zon opgaat, aan alle kanten. Van Zimmerwald herinner ik me nog levendig een gesprek dat ik met Trotsky op zijn slaapkamertje had. Hij zat op zijn bed, ik op de enige stoel, en ik poogde hem over te halen om een ontwerpresolutie op te stellen. Vannacht gedroomd dat ik met Trotsky steeg op hoge bergen aan een zuidelijke zee. Hij voerde me mee, ik zei telkens, ik kan niet, mijn hart is vergroot. Maar hij lachte en we stegen. Niets was ooit vergeefs. Niets gaat ooit verloren. Alles wordt opgenomen in de stroom des levens. Willing en gedachte, droom en daad. Allen worden in hem herboren tot anderen dan ze waren.